ben draaien. Hallo. Welke? Maakt niet uit. Welkom allemaal in grote getalen, hartstikke mooi. Deze speciale ingelaste persconferentie in zaken de aanstelling als hoofdtrainer de heer Dwight Lodewegers. En zoals bekend bij u allen heeft Alfons Hart in december aangegeven onze club te gaan verlaten om een nieuwe uitdaging te zoeken. Na een ruim 5 jaar bij Cambuur hebben gewerkt. En sinds die bekendmaking zijn wij als directie en raad van commissarissen in alle rust hebben we gekeken naar de opvolger van Alfons. We hebben veel reacties gehad uit binnen- en buitenland. Ook Italiaanse managers die overal in beeld waren volgens, die wij niet kenden in ieder geval, maar dat was wel in ieder geval wel grappig. En met het grote aantal aanmeldingen of in ieder geval belangstelling en het speculeren in de media, ook onder jullie, zegt genoeg over de aantrekkingskracht van de voetbalclub Cambuur en geeft maar aan hoe deze club leeft. Als club hebben wij een profielschets opgesteld waarbij duidelijk naar voren kwam dat de nieuwe hoofdtrainer niet alleen op het veld actief is, maar ook zal fungeren als eindverantwoordelijke coördinatie van het technische beleid. Daarnaast was het natuurlijk ook van belang dat de nieuwe hoofdtrainer een hecht team zal vormen met de technische staf en optimaal gebruik gaat maken van de vakkundige mensen om hem heen die al bij de club werkzaam zijn. Na uiteindelijke selectieperiode hebben we met 4 trainers gesproken. En na een aantal gesprekrondes zijn wij zeer overtuigend tot de conclusie gekomen dat wij het samen met Dwight Lodewegers zien zitten. We zijn een contract overeengekomen van 2 seizoenen. De heer Lodewegers past volgens ons goed bij de club vanwege zijn non-nonsense mentaliteit, positieve spelopvatting met positiespel als basis. En bovendien heeft hij bewezen jonge talenten beter te kunnen maken. Daarnaast heeft hij een groot netwerk in de voetballerij en kent hij de klappen van de zweep. Het is niet de eerste club van de heer Lodewegers. Samen met de heer Lodewegers wil Cambuur de nadruk leggen op nog meer voetbal en de stappen in de ontwikkeling van spelers te maken. De club is in vele opzichten in rustig vaarwater gekomen en beland en daarmee in onze ogen de juiste basis aanwezig om onze doelen te verwezenlijken. Onlangs heeft de club ook het contract met, dat is inmiddels bekend, met Henk de Jong met 2 jaar verlengd. En ik mag bij deze ook bekendmaken dat het contract met Jan Bruin 2 jaar is verlengd. Tot zover de toelichting vanuit de club en dan geef ik nu graag het woord aan Dwight Lodewegers. Welkom allemaal. In de eerste plaats wil ik even Alfons Arts heel veel succes wensen met de rest van het seizoen. Ik zal hem niet voor zijn voeten gaan lopen en doet het hartstikke goed nu, dus mooi gedaan Alfons, prachtig. Ik ben oprecht trots op het feit dat ik bij een club als Cambuur aan de slag mag. Een echte volksclub in een volksbuurt midden in Leeuwarden met een grote historie. Daar ben ik heel trots op. En met een trouwe aanhang natuurlijk. Hè. Een club die moeilijke tijden heeft gehad. Een club die daar momenteel uit aan het klimmen is. Er zijn allerlei plannen. Kijk maar naar het nieuwe stadion. Een club die door wil groeien. Die daar vooruit in wil gaan. Die ambities heeft. Ik ben benaderd door Gerald van der Belt een aantal weken geleden. En heb toen met de clubleiding een paar gesprekken gevoerd. Die gesprekken die kwamen op mij over als het stappen in een warm bad. Dat is iets waarbij ik mij heel erg thuis voel. Dat was duidelijk, het was open en er was grote betrokkenheid werd getoond. De plannen die ze hebben om door te kunnen groeien, denk aan het stadion dat hier hopelijk binnen niet al te lange tijd hier komt te staan. De plannen ook om op voetbalgebied stappen te maken. Aantrekkelijk verzorgd voetbal spelen. We zijn eigenlijk artiesten, we moeten mensen vermaken. Dat gaat niet altijd even goed. Ik bedoel, dat gaat wel goed, dat gaat niet goed. We zijn geen robots, er zijn geen knoppen die je maar indrukt. Maar de intentie is er wel om de mensen te kunnen vermaken in het stadion. Daar zijn wij voor. Nou, ik kan het niet alleen. Hè. Dat moet ik samen met staf doen, met spelers, met de club, met fans, met sponsoren en alle die Cambuur een warm hart toedragen. En daar hoop ik dan mijn steentje aan te kunnen bijdragen.
Nou, kijk naar het verlengen van Jan Bruin. Dat is natuurlijk, als ik zeg van dat je het niet alleen kan, moet je een goede staf om je heen hebben. Jan Bruin, een icoon van de club, een lokale jongen, veel kennis van zaken. En als je dus stappen wil maken als club zijnde, dan zul je in je staf moet je zulke soort mensen erbij hebben. Daarin kun je dan doorgroeien. Dus ik ben heel blij dat Jan verlengd heeft. En datzelfde geldt eigenlijk voor een Sander van der Heijden erbij hebben. Dat zijn mensen die spelers beter kunnen maken, 100% zeker. Zij bepalen eigenlijk het gezicht van de club. Dwight Lodewegers, van harte gefeliciteerd met uw contract bij Cambuur. Hoe blij bent u met deze kans? Ik ben heel trots, hartstikke mooi. Mooie club, mooie historie. En het is weer een mooie kans om weer in betaald voetbal te komen. Prachtig, ik vind het mooi. Ja, u heeft meerdere clubs hebben geïnformeerd naar uw diensten, maar voor Cambuur heeft u ja gezegd. Waarom? Nou, ik denk dat het ook veel met gevoel te maken heeft. Hè. Ik heb bijvoorbeeld met Gerald van der Belt lang gewerkt bij Zwolle in die periode. En Gerald is hier terechtgekomen, die heeft mij benaderd. Daar heb ik mee gesproken. En Gerald ken ik als een oprecht mens, een goede man. En in die gesprekken met de clubleiding die plaatsvonden, ja, daar kreeg ik een heel goed gevoel bij. En ja, dat sprak me enorm aan. Dus ik begrijp, u heeft er ook niet lang over na hoeven denken. Nee, eigenlijk niet. We hebben dat gesprek gehad en volgens mij 4-5 dagen hadden we het tweede gesprek. Toen heb ik hier wat andere mensen van de club ontmoet, onder andere Henk de Jong en Jan Bruin. En ja, dat klikte heel aardig, dus toen was de beslissing gauw genomen. Ja, dan teken je uiteindelijk een contract voor 2 jaar. Ja, wat is uw doel in die 2 jaar? Nou, mijn doel in die 2 jaar is om ik vind dat wij in de eerste plaats artiesten zijn. Artiesten. We zijn voetballers, maar we moeten de mensen vermaken. En we moeten goed voetbal spelen. Dat hoort bij het land, dat hoort ook bij Cambuur. Mensen werken de hele week. Hun zuur verdiende centjes die besteden ze dan onder andere ook aan een seizoenkaart of een kaart voor Cambuur. En dan moet je die mensen ook vermaken. En dat zit ook in 's lands aard, vind ik. En we willen graag natuurlijk ook promoveren. We willen graag naar het hogere niveau toe. Dat is eigenlijk een beetje mijn ambitie hier bij de club. Ja, u weet ook, Cambuur is een volksclub. Uw voorgangers hebben ook wel gezegd, het is ook een moeilijke club om voor te werken. Ja, hoe kijkt u daar tegenaan? Ja, dat heb ik ook begrepen. Maar ik vind het wel mooi dat het publiek bijvoorbeeld, dat ze fanatiek zijn en dat er grote getalen opkomen dagen. En het wordt wel eens vergeleken met Utrecht, met Feyenoord, een soortgelijk iets, een volksclub. Dat is alleen maar mooi en dat maakt de uitdaging alleen maar groter voor mij om het succesvol te maken. U kunt wel tegen de kritiek en de druk van de supporters. Ja, maar ik wil ook graag met ze aan de slag, met ze aan de praat. Ik sta daar open voor. Prima. Ik stop er gewoon heel veel energie in. En ik doe mijn uiterste best om dit een succes te maken. En daar heb ik ook de supporters bij nodig. De spelers, de club, maar ook zeer zeker de fans. Absoluut. Tot slot, u krijgt een functie als hoofdtrainer, maar ook een stukje technisch directeurschap. Hoe gaat dat er precies uitzien? Nou, ik vind technisch directeur een heel zwaar woord, dat is het niet. Maar het is veel meer omdat we een redelijk kleine club zijn. Is het zo dat we dat samen eigenlijk gaan doen. Hè? Ik zal daar een mening over hebben. Daar zal de club een mening over hebben. En in gezamenlijk overleg gaan wij kijken hoe we dat volgend jaar in gaan vullen. Dus er ligt heel veel werk te wachten. Van waar gaan we mee door en wie komen erbij en wie vallen eraf. Maar dat gaan we samen doen. Ja. Ja, maar het kan voorkomen dat u eens een keer een training overslaat. Dat de andere leden van het technische staf het verzorgen? Nou, dat zal dan misschien gebeuren omdat ik dus ook vind dat ze dat helemaal alleen kunnen. Maar normaal gesproken gebeurt dat niet, want ik wil op het veld staan, ik wil erbij zijn. Mijn passie is trainer zijn, dus dat betekent ook het team begeleiden. En natuurlijk zal het best wel eens voor kunnen komen, maar liever niet. Ik sta er veel te graag op het veld. Ik wens u veel succes. Dankjewel. Hartstikke bedankt. Ja.